Ja, welkom bij Steengrillen met AT5. Want ja, zo voelt het wel een beetje. We zitten hier midden op het Spui, vlak bij de Kalverstraat. En u kijkt naar een nieuwe aflevering van De Zwoele Stad, opgenomen op de heetste dag van het jaar. En bij mij aan tafel twee rasechte Amsterdammers. Kunstenaar Liewe van Gogh en ondernemer, medeoprichter van streetstyle kledingmerk Patta, Edson Sabayo. Van harte welkom, heren. Ja, hey man. Zitten al te lachen. Ik vind het knap. Ik bedoel, jullie zijn professionals, dus jullie zijn hier gewoon. Maar stel, wat had je eigenlijk gedaan als je nu niet hier had hoeven zijn? Wie wil je eerst? Ik zou echt niet op het terras. Gooi een balletje op en jullie mogen het samen uitvechten. Ik was lekker in de schaduw aan het werk geweest, in ieder geval. Ja? Ja, maar wel werken dus? Ja, ja, maar het is erg cool in het waar ik werk, dus dat kan. Ja, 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 ja. Mijn hele stem is ook weg, dus het wordt... Ja, want je komt al even door, je komt net terug van Ibiza, ja, een beetje doorgehaald. Ja, de kleine, succes vieren. Kleine rap party. Ja? Ja? Kleine rap party. Was het leuk? Ja, was echt leuk. Ja. Ga je weer terug naar Ibiza zo direct? Op een dag zo, ja. Nee, ik bedoel, morgen of zo, dat toch gewoon. Het geld is er wel voor, dus fuck it. Ja, dope. Nou, over geld en het succes gaan we het ook hebben. Wat zou jij gedaan hebben, Edson, als je niet hier had hoeven zijn? Nee, ik ben nog steeds onderweg. Het is gewoon weer tussen mij. Dit is gewoon een soort meeting of zo. Of ja. Get together. Dus gewoon werken ik wel. Ik ben nu aan het werk, ja, gewoon. Dat... Bij de Patta Academy zijn we bezig op dit moment. In het ABN AMRO gebouw bij de Zuidas. We hebben dan 25 kids. Kansrijke, kansjongeren, kansarme kids, hoe je ze wil noemen. Moesten allemaal inschrijven. Motivatiebrief moesten inleveren. Aanbevelingsbrief. We hebben interviews gedaan met ze. En nu zijn ze aan het werk. Ja. En dit is best wel tof. Want we geven ze gewoon een steuntje in de rug. Maar niet alleen dat, maar ook ons hele netwerk. Dus waarschijnlijk volgend jaar bij de Zwoele Stad zie je een van de gasten. Dat zou heel mooi zijn. Ja, je moet de fakkel toch een keertje overdragen, dat gaat, toch? Dat gaat gewoon gebeuren. Ja, nee, mee eens. We zijn dat je hier 8 jaar geleden alweer voor het laatst zat. Je komt geregeld bij ons op de zender natuurlijk. Ja, je bent dit jaar 50 geworden. Ja, ja. Ja. Ja, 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 dus dat. Ja. Maar nee, ik ben heel blij met die kids, wat je zelf al zei. De fakkel overdragen. Ik vind het wel heel belangrijk natuurlijk, om dat te doen. En ik vind nou in de positie om dat te doen natuurlijk. Wat je zelf zei, 50 jaar. Een soort jubileum ook voor mij natuurlijk. Maar het is altijd leuk om dat te doen. Nou ja, als dit toch een soort moedje tussendoor is, dan zou ik zeggen, laten we er het beste van maken. We hebben nog eventjes ook toch geprobeerd te zorgen voor de verkoeling. Er staat een kleine ijsbucket challenge onder tafel. Je mag je schoenen uittrekken. Ik weet niet, man, die fan die hier staat, die is op Edson gericht. En ik loop echt al een goede 2 weken met deze schoenen rond zonder sokken. Dus op Ibiza. Maar ik doe het gewoon. Ik bedoel, het wordt voor mij wellicht. Ik kom erop terug. En jij, Edson, of is het niet zo... Gelukkig zit er maar een half uurtje. Dus, anders haal je gewoon je schoenen aan. Dat mag ook. Ben ik nou gewoon de enige die dit moet gaan doen? Sorry, man. Oké, houden jullie elkaar even bezig dan? Dan ga ik even... Ja. Oh, dit is... Ja. Nou, jammer, denk ik, voor jullie. Snap. Dit is best wel prima. Oh. Goed, waar waren we gebleven? Ik weet het, jij bent wel een vriend. Jullie zijn alle twee Amsterdammers. Sowieso. Maar, alle twee het oosten, hè? Daar hebben jullie, zeg maar, het meeste gedeelte van jullie leven gespendeerd. Of jij hebt de middelbare school daar gezeten? Ja, klopt. Ja. Staat in de buurt. Staat, ja. Dat is mijn buurt. En is dit een stad, Liewe, misschien eerst aan jou. Zou jij Amsterdam willen verlaten voor Ibiza of... Amerika, Azië, de hele wereld ligt aan je voeten. Ik zou een soort van gezonde werkrelatie willen hebben. We gaan met Amsterdam het half van het jaar gewoon werken in het buitenland. En misschien dan zomer hier chillen en dan winter weer weg. Ik weet het nog niet, maar... Beetje 50-50. Ja, ze hebben wel gewoon grote plannen op de boeg. Dus ik zie wel waar het werk me naartoe brengt. Maar het is nu gewoon gas en tunnelvisie, toch? Want het gaat hard, hè? Ik bedoel, we zien het hier even voorbij komen. Je ging niet voor niks naar Ibiza, je had een expositie in de Halle. Ja. Je verkoopt je schilderijen tegenwoordig voor 10.000, 15.000 euro soms stuk. Ja, ik schaam me daar nog best voor. Daar doe ik het zakelijke niet. Ik maak gewoon de schilderijen en ik heb dan gewoon twee chicks die wel gewoon met een stoneface kunnen doen. Het is een gezonde soort van triangle waar ik werk. Ja, terwijl je nog een anderhalve maand geleden hier op een steenworp afstand in de keuken stond in een restaurant. Ja, met deze temperaturen, denk ik. Ja, ik stond daar in een kelder te zweten. Nu sta ik hier te zweten. Dus ja, het is grappig hoe het leven je naartoe. En heb je het werk gezien van Ik heb het gezien, Liewe? Ja. Wat vind je ervan? Ik ga het kopen. Ja? Maar me. Waarom niet? Kunnen we hier meteen een deeltje sluiten dan? Dat is geen deal, dat moet ik met hem doen, hoor. Ja. we praten zo meteen. Ja, toch? Komt goed. Maar nee, vind je het tof? Nee, heel tof. Ik zag het tof aan, dus ja, ik dacht van oké, dood. Het is ook wel een beetje duister, Liewe. Afgezien van de giraffen. Ik bedoel, we zien wel... Maar ik maak veel roze, dus dan komt dat zo weer terug. Dat maakt niet uit. Nee, ik las in de voorbereiding met het gesprek inderdaad... een criticus die noemde het werk van Liewe is als een vuistslag van een bokser of zo. Yeah.
Dat op zich, is dat een omschrijving waar je wel een beetje in kunt vinden? Of, ja, en... of vind je dat, dat mogen anderen lekker uitmaken wat ze ervan vinden? Ik maak het gewoon en zoek het uit. Misschien, I don't know. Ik wil niet als een eikelklem, maar ik ben sowieso niet zo bezig met wat critics zeggen. Maar ik heb toch van, ja, weet je, gewoon, ja, als ze positieve dingen zeggen, dan wil ik het lezen. Ja. Als ze negatieve dingen, dan denk ik, nee. Want, maar je hebt wel in die zin, want je bent nu de wereld aan het bestormen met deze twee dames die hier staan. Je bent een nazaat van Vincent van Gogh, natuurlijk de vader of de zoon van Theo. En je hebt zoiets van, die legacy heb je eigenlijk meer omarmd om er je voordeel nu mee te gaan doen. En dat succes. Ja, ik heb me er echt jaren voor geschaamd altijd een beetje. Maar ik heb nu echt tof van, ja, fuck it eigenlijk gewoon. Man. Of mag, ja, ik weet niet of we mogen schelden, maar ja, top. Ja. Fuck it dus. En, je mag ook nog steeds met je voet in het water als je wil. Daar kom ik later op terug. Maar dat, ja, die is nee, het is, ik ben nu ook een beetje op het punt gekomen dat het gewoon van dit is wat het moet zijn. Weet je, want ik zie mezelf nu niet meer teruggaan. Ik wil gewoon nu lekker dit gaan doen. En dan is, want het werkt natuurlijk, het land buitenland werkt het natuurlijk wel heel erg. Van een real Van Gogh, dat willen ze wel. Het is wel een soort van gimmick natuurlijk, dat weet ik ook wel. Maar ja, fuck it, weet je. Ja, ik ben niet, je snapt wat ik bedoel. Is het niet gewoon dat hij gewoon goed is? Jij zegt het. Nou ja, ik bedoel, weet je, wat ik gezien heb, ik bedoel, niet eens met Van Gogh en etcetera, maar gewoon wat hij maakt is gewoon goed, is gewoon tof. Dus dan wil je het gewoon kopen. En dat de naam erbij staat, ja, whatever. Ja. En wat de andere critica's zeggen, dat is hun probleem, denk ik dan. Ja. En hij maakt gewoon, tenminste, in mijn optiek, maakt hij gewoon toffe shit. Nou ja, dan gaan we weer. Wat spreekt jou aan in zijn werk dan? En dat gewoon, het komt er op je af, weet je, direct. En hij houdt wel van, het is typisch Amsterdams, weet je, dat veel direct en niet... sideways of met bochies en zo. En dat is, voor mij is dat heel makkelijk en simpel en daar hou ik van. Ja, maar dat is wel grappig, want maar daarnaast, ik bedoel... Dit doet mij meer goed dan een fucking critic eigenlijk, hoor. Van de mede-Amsterdammer dan aan zo'n cultuur. Het is typisch Amsterdams, sowieso, Amsterdam is onze stad. En wat je net zei, die eerste vraag bijvoorbeeld. Ja, ik ga ook bijvoorbeeld ook nooit weggaan uit Amsterdam. Natuurlijk, je gaat de hele wereld ga je over. En met Pata doen we natuurlijk heel veel dingen in de hele wereld en zo. Maar terugkomen is toch wel het fijnste natuurlijk. Ja. Maar en dat is wel grappig, want dan is het misschien ook eventjes de connectie leggen met de geschiedenis van deze stad. Ja. Amsterdam heeft natuurlijk ook wel eens de wereld veroverd. Er zat ook wel een keerzijde aan. Maar dat zijn jullie tweeën ook een beetje aan het doen. Nu is met Pata zeker. Als je zo'n, afgezien van het product, je moet ook een merk creëren. En dat, misschien ben jij dat nu ook op de Academy, de jeugd dat weer aan het leren. Dat is ook een belangrijk onderdeel toch uiteindelijk van je succes, toch? Het verhaal wat je hebt, of niet? Ja, maar dat is altijd al zo geweest. Dus precies wat je zegt, dat is zo'n retorische vraag. Ja. Dus het succes. Maar hoe doe je dat? Hoe bouw je dat? Om jezelf te blijven. Heel simpel. Je moet gewoon jezelf blijven en in jezelf geloven. En dat geven we ook aan die kids, geven we toe. Het is best wel moeilijk in deze tijd natuurlijk, met alles eromheen, social, whatever. Maar om die handvaten en de steun te geven en het netwerk, ja, dan worden kids krijgen meer zelfvertrouwen en meer power. En niet met poespas en moeilijke woorden, maar gewoon recht toe, recht aan. Ja. En dat werkt. En dat werkt dan over de hele wereld. Of is het ook gewoon een beetje, het is warme lucht hier, maar gebakken lucht een beetje verkopen soms, of niet? Nee. Want ik bedoel, wij deden het beroemde verhaal natuurlijk van de AT5-tape van de eerste rijen die voor de Pattenstore voor de limited edition stonden, waarmee jij naar de bank ging. Ja. Je creëert eigenlijk ook een beetje uit het niks. Ja, maar dat is dus hip-hop in general sin, maar... gebakken lucht is het dus nooit. Want je kan het altijd opbekken. Je hebt altijd een cv. Je kan gewoon teruggaan naar mijn programma, whatever. En je kan het gewoon opzoeken. En we hebben het gedaan. Ja. En daar zijn we ook heel trots op. Om dingen te doen. Vooral je do-it-yourself mentality. Wat je al net zegt. Van iets. Van en wat iets is de kern van hip-hop? Waarom? Van niets iets maken. Snap je? Het is gewoon niks. En dan maak je iets. En vooral... in tijden, ik bedoel, als je in Amsterdam, toen wij vroeger, ik ben dan iets ouder misschien dan Lieve, want hij is wel 20 jaar. Ja, weet ik, maar is iets ouder. Maar de core blijft hetzelfde. Ik bedoel, toen wij in de 80e jaren opgroeiden, dan weet je, waar de junkies op straat en spuiten en naalden en zo. Dan dacht je bij jezelf, nou, dat wil ik niet gaan doen of zo. Maar er was ook heel veel graffiti, was er op straat. Iedereen schreef en iedereen was op straat graffiti aan het, weet je, bomben, overal trammen. En daar wou je dan ook bij horen en dat soort dingen. Dus... wat ik eigenlijk de core, wat wij ons is van van niets iets maken, dat is op de core. En gewoon do-it-yourself mentality. Zo zijn we Pata ook gewoon begonnen. En wij dachten meteen natuurlijk wereldwijd. Dus als in de zin van, oké, wij zijn van Amsterdam, Surinaamse achtergrond. En G komt dan uit Suriname. Guillaume Smit, een beetje mijn business partner. En een van mijn beste vrienden.
En dan zijn we samen gewoon een bedrijf begonnen die de wereld aan het veroveren is. Ja. En we zijn eigenlijk pas begonnen, want we zijn nu 18 jaar bezig. Maar voor ons geldt het nog, elke dag is gewoon weer een nieuwe dag om verder te gaan. En dan kijken we gewoon hoe het loopt. Vind je het inspirerend verhaal, Liebe? Of, ja, sowieso, man. Ja? Thanks, man. Ja, man. Ben je fan van hip-hop ook? Of, sowieso. Werk je daar mee? Brengt dat bij jou iets naar boven? Ik werk overdag gewoon voornamelijk op hip-hop. En dan s'nachts meer. Als ik dan langer doorga, dan gaat het toch meer richting de techno. Maar overdag, zeker de hele dag door. Ja, ik luister heel veel Griselda, man. Die drie gasten vind ik echt heel gruwelijk. En naast hip-hop is het ook nog iets, een kunstenaar natuurlijk, romantisch, van wat verdovende middelen die erbij te pas komen? Of valt het allemaal wel mee? Of wat? Ik ga niet liegen. Ik heb wel door de jaren heen. Dit komt trouwens niet daardoor, maar ik heb wel door de jaren best wel een feestneus gehad. Ja. En ook, ja, ik ga niet liegen. Af en toe gewoon een lang nachtje, af en toe is er wel eens wat. Maar het is nu altijd wel gewoon, weet je, gewoon, je bent zo in een soort tunnelvisie met iets bezig. Ja. En het is gewoon niet meer nu dan alleen maar met fucking gasten op een bank zitten en dan snijven en fucking praten over wat je wil gaan doen, terwijl het nooit gebeurt. Weet je, die tijd is in ieder geval wel voorbij. Dus het is nu een soort van progressief drugs. Dat leer je wel af misschien met de jaren, Edson, of niet? Jij zit wat verder in dat traject. Ik bedoel, het kan helpen natuurlijk misschien af en toe. Voor ieder wat wils, weet je. Ja. Dan kan je dat, de ene die gaat, die neemt veel drank in zich. De ander doet dit. Maar de ander vindt misschien rennen heel leuk. Ja. En dat is voor hem dan de drugs bijvoorbeeld. Dus ik denk dat dat altijd een beetje wordt, verheerlijkt of zo. Van dat het drugs is iets dit of dat, maar het is misschien meer een middel om je te helpen. En drugs kan alles kan het zijn. Ja. Het kan niet maar er zit ook wel een keerzijde aan natuurlijk, toch? Ik bedoel niet dat we dat nou... Dat weet ik niet. Nee, ja, als je daar verantwoord mee omgaat is het natuurlijk prachtig. Maar je hebt het net over de jaren 80 in Amsterdam. Daar zag je wel, als je het hebt over keerzijde. Kijk, het eindstand... wat voor jou het beste is natuurlijk. Ja, voor jou geld. En voor mij geldt dat dan niet. Dus dan doe ik het niet. Ja. Maar ik heb geen judgment over iemand die het wel gebruikt, bijvoorbeeld drugs. Waarom? Als het goed voor hem is en hij kan ermee omgaan. Waarom zou ik zeggen, nou, het is niet goed, het is en zo. En dan kunnen we alle kanten kunnen op gaan, weet je. Ik bedoel, zelfs gasten die op de Zuidas werken, die gebruiken veel drugs. Dat weet iedereen al. Ja. Weet je? Dus dan zeg je, moet ik dan zeggen, je mag dat niet? Nee, maar goed, je kan wel... Snap je wat ik bedoel? Ja, zeker. Natuurlijk heeft het keerzijdes en ook goede zijdes. Biedt hip-hop ook troost, Edson? Ja. Troost, geluk. Tenminste bij mij. Dat is persoonlijk natuurlijk weer. Maar bij mij zeker. Ja, want er zit ook heel... Je bent hier, maar je bent 50 geworden eerder dit jaar. Ja, ja. Een mijlpaal. Je had het net al even over Patta. Nog meer mijlpalen. Maar iemand die jou natuurlijk het meest dierbaar van de hele wereld is, je zoon. Ja. Die is er niet meer bij. Die is een jaar geleden verongelukt samen met zijn vriendinnetje van het dakterras gevallen. Een noodluttig ongeval heet dat dan. Hoe gaat het met jou en je familie? Ja, het is gewoon lastig natuurlijk. Je wenst het niemand. Het is gewoon kut. Er is geen script, dus je weet ook niet hoe je ermee moet omgaan eigenlijk. Maar we hebben een goede familie. Familieband is voor ons heel natuurlijk wel belangrijk. En dan heb ik het niet alleen over de naaste families, dus zeg maar bloed of zo. Maar ook gewoon qua Patta. Iedereen steunt elkaar. En lastig ook de kids die bij Roman op school zaten. Die organiseren dan elk jaar een soort memorial gaan ze organiseren vanuit hun. Dat is dus nu één keer geweest? Dat is één keer geweest en dat is fantastisch hoe ze dat doen. Wat ook wel leuk is, en dat is ook weer typisch Amsterdams, is dat de hele buurt meeleeft, de Stasele buurt, de hele buurt leeft mee. En als ze willen kunnen ze een praatje daarover maken, want ze hebben ook natuurlijk een hele trauma aan overgehouden. Sommige mensen die slapen niet goed of zo, weet je, wat wij ook hebben natuurlijk. Maar ja, omdat het is van de buurt, Amsterdam, zeg maar de Stasi de buurt, is ook echt typisch nog een Amsterdamse wijk waar mensen met elkaar gewoon praten. En al heb je zoveel differences, bepaalde dingen, daar praat je dan over. Maar is dat wat je staande houdt? Want ik kan me voorstellen inderdaad, je zegt een, het al, ze een, slapen een, soms een, niet goed. Ja, maar... een van de dingen die je staande houden. Maar nogmaals, er is geen script. Dus, nee. Snap je? Dus, het is ook niet iets dat stilstaat of zo. Nee, dat weet je. Ik bedoel, ik neem aan, je hebt ook kinderen. Geen kinderen, okay. Maar we maken allemaal in ons leven te werken, komen met verliezen aanraken natuurlijk. Je kind verliest het, dat wil je gewoon niet meemaken. Nee, dat is eigenlijk ook niet wat niet hoort. Ik bedoel, je kan je ouders verliezen. Nou ja, sorry, liever. Hoe zit jij te luisteren naar dit gesprek? Ja, nee, ik wist het niet, maar het is gewoon kut. Ja. Ja, klaar. Weet je? En de ene verwerkt het zo, de andere verwerkt het zo. Ja.
En Liewe, jij was 13 toen je vader hier in Amsterdam werd vermoord. Hoe ga jij daar nu in deze tijden nog altijd... Want af en toe word je daar natuurlijk nog altijd mee geconfronteerd. Ziet wat je hele leven met je zou meedragen natuurlijk. Weet je, het is niet zo vers. Het is ook wel gewoon, het zijn nog zoveel jaren uit. En het wordt een deel van je. Maar weet je, ik ben nu gewoon echt gewoon te druk om nu soort in elkaar te gaan storten. Dus, en daarnaast ook gewoon... Ja, weet je, zoals ik al zei, weet je, het is een wond die zit, maar door de jaren die pleister die hierop, die wordt steeds meer waterproof en meer waterproof. Ja, het klinkt een beetje, ik ben niet zo goed met de symbolische dingen. Dat is precies wat hij zegt. Ja, maar het verschil, kijk, jij bent een beetje publiek bezit, maar jouw vader was dat helemaal en daardoor, en jij was ook nog eens een hele jonge jongen. Ja. Lijkt me ontzettend moeilijk om dat verdriet dan ook weer in zo'n omstandigheid te moeten verwerken of zo. Ja, ik ben gaan thaiboxen, dat heeft wel heel erg geholpen. Als je gewoon constant, echt, je traint 6 uur per dag en je hebt gewoon geen energie meer om boos te zijn. En je bent gewoon echt met toffe mensen om je heen daar in Thailand. Dus ja, dat was, weet je, ik ben nooit echt voor de gast die van, ik ga bij een psychiater zitten. Maar gewoon, gewoon lekker tegen zo'n zandzak aantrappen, lekker je zenuwen doden. Dat heeft voor mij gewerkt. Maar weet je, als je echt wil gaan tennissen of om je beter te voelen, dan ga je dat lekker doen. Maar je moet een uitlaatklep hebben inderdaad. Of? Ja, dat staat los van trauma. Denk ik. Je moet sowieso gewoon een uitlaatklep hebben. En toch zou die, ik denk het ongetwijfeld, maar zou die trots zijn op het succes wat je nu aan het beginnen bent met de Oosten? Dat is fucking stuk gegaan hier. Ja. Ja, dat wel. Zeker wel, Maar stuk als in trots, of zou die ze keihard hebben gelachen? Ja, dan gewoon niet gaan, weet je. Gewoon nu met die middelvingers omhoog, top dit, ja. Maar ik ben oprecht niet zo mee bezig om eerlijk te zijn, man. Ik moet wel zeggen, toen op die laatste dag van die expo, toen was ik wel echt verfrakt, was het echt jank. Misschien ook wel erbij, omdat ik gewoon nauwelijks had geslapen en al die... Ja, dat was natuurlijk wel... Het duurde 4 dagen en was in principe toch elke dag wel iets te vieren. Dus ja, het werd toch elke avond ook wel redelijk laat. Dus gewoon die laatste dag was gewoon even op, maar... Nee, maar gewoon, gewoon fired up nu, man. Dus ik ben nog niet... Ja, fuck. At some point moet je ook denken van, het verleden moet niet zo'n echt, zo'n in het heden zo'n grote rol voor je gaan spelen, weet je. Het moet gewoon zijn wie het uiteindelijk wordt, maar gewoon, ja. Ja, nee. Ja, herken je de energie die Liewe nu heeft, die winning mood? Want zitten jullie misschien nog steeds wel in? Of hebben jullie, af en toe kan het ook wel een beetje tegenzitten, denk ik ook, zakelijk? Ja, ik bedoel, ja, tuurlijk. Ja. Maar winning mood, ik bedoel, wat hij probeert misschien uit te leggen, is gewoon, je leeft er gewoon mee. Dus qua met verlies en ook met goede dingen, je leeft er mee. Maar je gaat gewoon elke dag, sta je gewoon op en je gaat gewoon keihard aan de slag. Ja. Je bent gewoon, weet je, bent gewoon bezig voor jezelf en voor je naasten om een beter leven neer te zetten. En wat de rest eromheen gebeurt, ja, dat gebeurt. Maar ja, oké, zwaar. Al zou je dat niet, het gebeurt nog steeds. Ja. Wat ga je voor jezelf doen? Hoe ga je er zelf uitkomen? En dat kan door middel van of je gaat naar een psychiater of je gaat boksen of whatever. Maar dat je mind weer gewoon set wordt en dat je weer verder kan gaan in het leven. Ja, maar het is wel heel knap. Misschien kunnen heel veel mensen die dit zien zich daar wel aan optrekken. Misschien wel, maar misschien ook niet. Ja. Ik weet dat weet ik ook niet. Het hangt van jezelf af natuurlijk. Of je die veerkracht hebt. Exactly. Of je dat, maar laat me het zo zeggen, je staat er niet alleen in. Ja. En dat is misschien wel de grootste kracht. Ja, misschien wel. Tuurlijk, je doet het alleen. Je moet het alleen doen. Want je gaat alleen naar bed. Je gaat alleen, sta je op. Maar als er mensen om je heen zijn of situaties, ja, dan helpt het misschien om verder te komen. Ja. En dan moet jij als persoon moet je die gewoon grijpen als je dat zou willen. En waar doen we dat? Jij hebt in die zin ook heel veel misschien wel nieuwe vaders en moeders gekregen die ze opstonden na de dood van je sowieso. Vader. Of niet? Ja. Ja, ik heb een hele crew van me klaarstaan. Ja, precies. Ja, ja. Wat zijn jullie... Wat wil jij nog met Patta bereiken? We zijn 18 jaar verder, we hebben die academy nu, je wil de fakkel overdragen. Mm. Wat wil je nog misschien behalve een schoen ontwerpen met het werk van Liewe? Is dat misschien nog wat? Of, gisteren toevallig hadden we ook een gesprek en was ook zo'n vraag precies. Wat wij nog... Originele, die journalist. Nee, maar het was meer zo van, wat nog wil je? We hebben dromen en zo. En een van mijn dromen die ik nog steeds heb is zeg maar een soort bejaardentuin te maken. Maar dan voor gewoon mensen, Amsterdammers, die iets hebben betekend voor Amsterdam. Als je nu naar de bejaardenzorg gaat kijken, is het best wel een beetje een raar systeem. En het is heel raar, het oud systeem.
En nu ga ik, ja, omdat ik over de 50 ben, ga ik natuurlijk ook denken aan als ik later... wat zou je nou willen? Zou ik wel een tof groot pand zou je hoe willen hebben? Hoe moet dat eruit zien dan? Nou ja, als je nou heel, dit zullen we laat me het zo zeggen, whatever. Als je een heel groot tof pand hebt, whatever. En met allemaal toffe mensen die allemaal dingen hebben betekend voor Amsterdam. Dus liever ook erbij en zo. Dat je gewoon een tof centrum hebt waar je ook toffe dingen kan doen. Lekkere radio maken, kunst kan maken, misschien expos kan organiseren, een eigen bar draaien, misschien nog een oude mannendiscotheek of een oude vrouwendiscotheek. Snap je, in die shit. Niet dat het zo duffe... Maar je hebt hier wel iets minder energie, hè, als je er een jaar of 80 bent. Wie weet, dat weet jij niet. Nee. Snap je, dat zie je nou, wat er nu al is, dat die mensen hebben geen energie. Dan ga je zo binnen, denk je bij jezelf, jezus, dat wil ik niet doodgevonden, ja. bij wijze van. Ja. Maar als jij 80 bent en je gaat nog lekker... Ja, simpel voorbeeld, als jij naar dingen gaat, naar Azië of naar, weet je, Japan of zo, zie je mensen, die gaan heerlijk. Lekker vissen, eten, gaan heerlijk. Hebben gaan geen stress. Zo. Nou oké, okay, maar als we die environment kunnen creëren, geen stress, ja. In Amsterdam in een plek, zou dat toch fantastisch zijn? Nou, dit is wel verschraald, hè? Die zulke soort voorziening in ons. Maar even toch misschien, ja, je okay, bent wel dus, geëngageerd in ja, oké, okay, maar daarom is het dus nodig om dat te creëren. Ja, ja. En als iemand alles niet creëert, dan moet je het toch zelf doen? Ja, ja. Nog steeds, do it yourself mentality. En dat gaan we dan doen. En waar liggen jouw dromen, lieve? Nou, als je nog steeds, ja, ik zeg, dus gaan we, als je nog je schoenen wil uittrekken, doe het nu. Hè? We zijn over de helft. We zijn al klaar, ja, nog 5 minuten. Nee, plan is om, gewoon eerst een hele grote boerderij en een PlayStation 5. En dan gaan als dat er is. Sorry, een? Een hele grote boerderij en een PlayStation 5. En daarna, ik heb heel lang over nagedacht. Het plan is daarna eigenlijk om, kijk, gewoon stel dat het nou helemaal opblaast in Amerika en dat er echt miljoenen binnenkomen. Ja. Dan echt mijn soort legacy plan. Wat voor mij belangrijk is, dan ik zou heel graag naar Afrika willen gaan. En dan gewoon echt op de armste plekken gewoon pro bono kickbox gyms gaan bouwen. En dan, ja, het lijkt me zo vet als ik gewoon over 20, 30 jaar gewoon bijvoorbeeld dan een kampioen daaruit voorkomt, gewoon als ik een oude lul ben. Ja, dat is nu het plan. Maar ja, dus de eerste Muay Thai bokskampioen uit Afrika. Ja, zoiets, man. Ja, er zit daar zoveel talent, weet je. Als je daar gewoon zo'n... Ja, je maakt gewoon... Je zegt tegen kids, jullie kunnen lekker gratis trainen hier. Ja, fucking vet, toch? Dat lijkt me heel vet. En waar in Afrika wil je dan weer? Afrika? Ik wil beginnen in Nigeria. En vanuit daar gewoon een beetje zo. Ja, man. Maar we moeten even contact houden. Ik wil precies. Er wordt hier wat gesmeed, inderdaad. Dank. Kijk eens. Nou ja, maar dat is Alexander komt hier altijd redden, hè? Inderdaad. Ja, het is ongelooflijk. Laten we ze kunnen ook het tijl drinken, maar dat is niet. Ik ben down. Nee, serieus. Ja, dat... Dus ja, man. Ik denk, ja, dat is een mooi punt om ook een beetje dit gesprek af te sluiten. Ja. Volgens mij zijn twee harde werkers, twee wereldverbeteraars, twee Amsterdammers vooral. Ja, dus doe het, man. Ja. Fucking doe het gewoon. Lieve van God. Nice to meet you, oprecht. Edson Sabuy, dank jullie wel. Dank jij, bedankt, man. Steve, later, man. Ja, en dan zeg ik nog even, u bedankt voor het kijken. En we zijn er snel weer met een nieuwe Zwoele Stad. Ik hoop net zo warm. Graag. Top. Top. Cheers. Lekker, man. Veel top mee.